Welkom bij deze livestream op het kanaal van Nickmans. Vandaag gaan we even met de treinsimulator een traject afleggen. Welkom Bart, leuk dat je kijkt. Ik ga misschien morgen ook naar de Efteling. Dus misschien zien we elkaar nog wel eventjes. Waarschijnlijk als we weersomstandig goed zijn. Dus. Hey Cecile. Hoe gaat het met jullie? Ja, daarom wou ik naar de Efteling voor die pen van de stoomtrein. Ik vind hem wel mooi eruit zien. Dat is maar €5 dus. Ja. Ga jij hem ook halen, Bord? Haha. Nou. Soms moet je keuzes maken, Edwin. De trajecten moeten nog worden geladen. Oké, ja, ik hou hem ook voor iemand anders en voor mijn eigen dus. Ik vind hem wel mooi uitzien. Zo, we gaan even naar het station rijden. Hier regent het ook. Een klein beetje opruimen. Ze rijden weer te hard. Nee, gaat Slagharen dan open? Mag je de pin wel hebben, Cecile? Ik kan hem maar eventueel voor je meenemen als je er geld over maakt. Hallo Wouter, leuk dat je meekijkt. Waarschijnlijk volgende week ga ik daar naartoe. Maar ja, het is best wel slecht weer nou. Dus hou mijn kanaal even in de gaten. Dan ga ik weer binnenkort een bouwupdate maken. Een bijslagharen, dus je gaat het goed. Lekker gewerkt deze week. Nou, een lekker weekend, 2 dagjes. Dus hoe gaat het met jullie dan? Ja, voor mijn vader ga ik hem ophalen. Er zijn er maar 1200 van gemaakt, dus het is kan zo op zijn. Oh, een beetje op de snelheid letten. Over de Efteling met de stoomtrein erop.
deuren openen. Het heeft wel iets weg van de DDZ die hier rijdt in Nederland, vind ik. Het is hetzelfde type treinen, alleen een andere lok. Tegenover ons is de ICE. Die net binnen rijdt. Ja, dat begint zaterdag. Dus morgen begint de kermis in Apeldoorn. Dan wou ik zondag eventjes naartoe, als het lekker weer is. Als ik naar de attracties kijk, is het Europa Park. Daar staan heel veel toffe achtbanen. Ja, dankjewel. Ik heb van de week de 600ste abonnee behaald. Dus daar ben ik enorm blij mee. En ik ga zeker leuke dingen doen hoor. Hoeveel pretparken, af en toe een kermis tussendoor. Dus maandag moet ik helaas werken. Ja, ik ben bij de opening van Slagaren. Ik probeer de eerste bezoeker te zijn van het nieuwe seizoen. We moeten hier even van cabine verwisselen. Dus we moeten deze kant heen. Check nu. Uh, 5 april gaat Slagaren open. Het is op een vrijdag. Oké, we hebben de stop succesvol afgerond. We moeten verwisselen van cabine, heb ik al gedaan. We moeten naar het volgende station rijden. Nou, dat gaan we dan nu doen. Even toeteren naar de ICE. Daar gaan we. Even lekker bij de mensen kijken. Maar er zit helemaal niemand in. Even iemand zijn beker laten staan. Is ook onbeschoft. Laten we ophouden dat diegene naar de wc is. Rijden we weer iets gestart. Ik heb hem maar 2 keer gezien. De kniezende kniesoor. Als ik het goed uitspreekt. 2 keer werkt hij niet volledig. Ik had de app van de Efteling aangezet, met de locatie. En hij ging slapen 2 keer toe. Dus, meestal sla ik sprookjesmos ook over. Met de bouw van de 6 zwanen, volgens mij weet hij. Ja, is het wel leuk om even af en toe te gaan kijken. Hey Mark, leuk dat je meekijkt. Ik ga vast oefenen voor volgende week, Mark. Dat vind ik wel jammer. Maar ja, ik ga liever in de attracties dan door sprookjesmos heen lopen. Maar ja, als ik tijd over heb, ga ik er wel af en toe naartoe. Mocht ik me vervelen. Of als ik naar een sprookjes show ga, in een sprookjesmos, dan ga ik hem ook wel eens bezoeken. Ja, dat is Vieze Jack. Wist je dat niet, Bart?
Het is gesponsord door Jeffrey. Ja, wanneer gaan de bosauto's open? Ik wil wel eens zeggen, ja, bosauto die wel doen. Maar het is gestopt met het regenen. Buitenwissers kunnen uit. We gaan nu in sneltreinvaart naar de volgende station. Van mij mag je dat wel, Milan. Nou, ik vind het wel leuk af en toe even rustig traject te rijden. Dit is in Duitsland. In Engeland niet zo mooi. Zeg maar. Duitsland komt met een natuurjongen uit en het trajecten zijn daar mooi. Maar rijdt te hard. Kan ook geen twee dingen tegelijk. Ja, dankjewel Milan. Even naar de 700. Je mag wel even wat gaan kijken, slagrare community. Dan ongeveer 200 kilometer, maar nou, we moeten alweer bijna afremmen naar de 140. Dus ik laat hem even uitlopen, uit de rollen. Voor de treinliefhebbers onder ons, ik ga volgende week iets heel leuks doen. Ik ga met Mark van Mark Kanaal, die ook een villa in een Sims heeft gebouwd voor mij. Moet je maar even opzoeken, dat zal hij wel leuk vinden. Nee, dan ga ik met hem door Nederland, ja, zeg maar toeren. En dan gaan we met de MAS 64 een traject afleggen. Die rijdt er dan voor een dag. Ja, ik weet dat je Maurice bent. Slagrare community. Voor een overheid. Dan gaan we maar weer inzetten. Zo. We zijn bijna bij een volgende station aangekomen, over 3 kilometer. Het eindstation is Hamburg. Hallo, Stijn. Dus het is vroeg afgeruimd.
Hebben jullie nog leuke plannen voor het weekend? Slapen en eten. Ik had niks anders verwacht van jou, Tom. Ja. Zou het de opening ook een grapje zijn dan? Dan gaat de klimbos ook open. In Slagharen. Lekker Rentje pet of zo. Ik ben de naam alweer kwijt. Ja, jij gaat gewoon niet komen, Tom. Dus je durft nergens in en dan wil je gewoon naar Slagharen gaan. Diegene gaat wel lang naar de wc toe. Nou, ligt ook heel vaak aan de medewerker die erbij staat, Maurice. Ik kan wel een lijst hebben, maar als een medewerker zegt dat het niet mag, dan ja, is dat doorslaggevend. Dus ik heb af en toe wel een attractie gehad waar je de ene keer wel in mag filmen, de andere keer weer niet. Dus, ja, en de andere keer moet je weer een e-mail sturen naar Slagharen. Nou, dat ze zeggen op 1 april zijn we al geopend. Toeteren naar de IC. Komen we bijna bij het volgende station. Bienenhoevel van Buto. Of hoe dat
dan ook wordt uitgesproken in het Duits. Dan gaan we daar even mensen op pikken. Dan gaan we weer verder naar het volgende station rijden. Ja, slaap lekker. Tot de volgende keer bij een nieuwe video op mijn kanaal of livestream. Zou jij niet slapen, Swan? Ik had de trein ietsjes verder naar voren moeten zetten, maar een kleine schoonheidsfoutje. Dat de deuren hier niet open van gaan, snap ik ook niet. Dus die staat keurig op het perron. En de lok maakt niet zoveel uit. Wat ga je dan met een drone doen, Maurice? Ze hebben wel Nederlandse routes, die kan je downloaden, maar je krijgt ze op een of andere manier niet in het spel. Ik heb wel een aantal Nederlandse treinen, maar ja, om in het Duitsland te rijden is dat niet zo leuk, zeg maar. Dan kom je in een Nederlandse trein in Duitsland uit. Dat vind ik niet zo leuk rijden. Jamie, ga je morgen met de trein of met de auto naar de Efteling? Oké, leuk. Maurice. Als het goed weer is, ga ik ook morgen naar de Efteling. En met wie ga je? Oké. Dat is wel erg, hè? Nou, misschien zien we elkaar morgen nog wel in de Efteling. Nog even een leuke attractie doen samen of zo. Oké.
ik ga heel vaak met de trein, dus je kan mij geregeld zien op een station. Wie ga je dan plagen, Twan? Je kan niet zomaar halverwege de rit uitstappen, hè? Hey Milan, leuk dat je er weer bent. Twan, als je weg wilt gaan, moet je ook weggaan, hè? Moet je niet blijven omdat Milan weer terugkomt. Oh, dieseltrein. Op een paar minuten vertraging helaas, maar dat hebben ze hier bij de NS ook. Ja, ik weet niet als je kijkt, Jamie, maar je moet omreizen via Utrecht. Er zijn werkzaamheden tussen Nijmegen volgens mij en Den Bosch. Dus kan je best via Utrecht even omreizen met de trein. Anders moet je een heel stuk in de bus naar de Efteling toe. In Duitsland hebben ze geen OV-kaart. Moet u ook mee in de trein? Oh, dan ben je nou helaas te laat, want we mogen weer vertrekken. Waar ga je dan wel naartoe? Oh, dus je gaat kijken als de trein vertrekt. Keurig op tijd. Nou ja, met 2 minuten vertraging of zo. Op die manier kijkt ze een beetje boos. Nou, ze gaan naast elkaar kijken hoe laat het is. Nou, laten we maar instappen.
Nijverdal staat helaas niet op de kaart. Milan? Dus dat gaat helaas niet lukken. Oh. Hij is te hard. Gelijk allemaal toeters en bellen in de trein. Nummer voor 160. Is er niet. Even kijken we als we harder kunnen gaan als de Czech Express. Die vertrekt elke 6 minuten. Ik weet niet eigenlijk hoe laat wij vertrekken op dit traject. Ik weet wel dat het volgende station bijna in zicht komt. Het groene lijntje, zeg maar, is het station. Maar hier hoeven wij niet te stoppen, zie ik. Het volgende station is pas over 14 kilometer. Dus we gaan lekker dit stationnetje voorbij reizen. Dus als we dit stationnetje voorbij zijn gereden, doen we even gas op de lolly. Dan gaan we nog een stukje harder, dat is deze snelle trein. Waar bijna niemand in zit. Gas op de lolly. Nou, nog een mooie ICE. Dat was toevallig een kruising van 2 treinen. Precies op een goede moment. Het is gek. Die gaat daar wel stoppen. Oh. We zijn nooit zo ver weg. Volgende station mag ook voorbij reizen. Dus even voorlopig tractie houden. Even lekker achteruit leunen in de stoel. Niet de ogen dicht doen, want we moeten daar even opletten op het traject. Voor de gevaren langs het traject. Even toeteren naar de mensen dat we een intercity zijn. Als we langs het station rijden. Bellen. Nee, we kunnen niet bellen helaas.
Het zou wel lachen zijn als we hier gewoon een map hebben waar je met meerdere mensen tegelijk kan spelen. Dus je gewoon kan zeggen, nou we gaan allemaal een stoptrein of een sneltrein spelen. Dat je elkaar kan zien rijden. Dat zou wel lachen zijn. Nou, we mogen weer harder, maar zoveel net heeft dat niet. Dus we moeten zometeen dan weer afremmen voor de 160 boord. En Winsen is onze station wel, dus we moeten ook zo meteen afremmen. Net gaat het weer regenen. Dus doen we even de ruitenwissers aan. Dan zijn we bij de Winsen aangekomen. Een beetje slottig stilgezet. Daarom laat ik hem even uitrollen nog. Zo staan we wel goed, vind ik. Dus die deuren kunnen wel open, gelukkig. Kunnen de mensen instappen. Gaan we ook instappen. Zullen we boven of beneden zitten? Kan hier helemaal niet. Ja, hier kunnen we nou boven. Nou, we gaan gewoon in de cabine weer zitten. Tractie geven. Ja, jullie zijn helaas net te laat. We zijn keurig op tijd vertrokken. Met 2 minuten vertraging. Zijn jullie wel eens met de trein naar Duitsland geweest? Ik rij in deze trein. Metronoom. En we gaan naar Hamburg, hoofdbahnhof toe. Dit is even wel iets weg van een WDAR, en dan de nieuwe. Ja, dat vind ik ook. Mooi kleurtje. En ook lekker snel. We kunnen naar 160 km per uur rijden. Dat is net weinig. Dus we mogen hier 200 km. Alleen dat haalt hij niet. Ja, ik heb er wel Nederlandse treinen per trek. Alleen geen Nederlandse trajecten. Dus die wil ik nog een keer proberen te halen. Dus ik kan wel in Duitsland rijden met de Nederlandse treinen, maar ja, dat is minder leuk, zeg maar.
volgens mij heb ik ze allemaal van Cresttrains. Alleen de nieuwste niet volgens mij. De Sprinter nieuwe generatie. Als we deze scenario hebben afgerond, kunnen we wel even kijken. Als ik ze nog een train simulator heb. Ja, alleen ik krijg ze niet echt in een train simulator op een of andere manier. Het staat een beetje gek beschreven hoe je dat moet installeren op train simulator. Dat is dan mooi hè, van Cresttrains. We kunnen zo wel even op een Duitse traject rijden met een trein. Als jullie dat leuk vinden. Ik heb een mod 64, hondenkop. Dat is een hondenkop. We doen de koploper, Verum, DDZ, DDR volgens mij. SLT heb ik ook. Dus kies maar vast een treintje uit. Heb je ook treinsimulator, Patrick? Maar je zou ook eventueel met Ideal kunnen betalen bij de Cresttrains. Heb je wel Nederlandse trajecten dan? Oké. Ja, dat geeft er wel aan. Hier mis ik ook bepaalde dingen in hoor. Nee, we hoeven hier helemaal niet te stoppen. Voor 5 kilometer pas. Welke trajecten heb je dan van Nederland? Je moet even afbremmen. Ja, ik heb ook een dieseltrein volgens mij. Dat is ook een mooie trajectje te rijden.
allemaal klimaatachtig. Dus even afremmen. Oké, dat is wel gek. Dames en heren, het volgende station is Hamburg. We komen aan op spoor 4. Hier kunt u overstappen op de regionale treinen. Die vertrekken ergens op een andere perron. Vergeet bij het uitstappen van deze trein uw bagage niet. En het treinpersoneel en Nickmans wenst u een hele fijne dag. Nogmaals, we naderen station Hamburg. Mooie ICE naast ons. De internationale trein. Wij mogen al vertrekken. Even kijken, hier staan wij. Oranje, dus we mogen vertrekken. Nou, we moeten daar ergens. Moesten we stoppen eigenlijk. Oh, hij rijdt weer veel te hard. Ja, inderdaad. Wacht op de volgende trein. Wat een wissels die we over moeten, hè? Daar mogen we nog niet zo hard rijden. Door helemaal naar het rechtste spoor. Ze kunnen maar één keer geactiveerd worden, zeg maar. Er is een speciale code wat je hebt gekregen namelijk. Dan zou ik ze van mijn computer moeten afgooien om wat te doen, zeg maar. Ja, het was
ja, rollercoaster. Dan krijg je ook een speciale code en dan kun je daar alleen via spelen. Dan kun je maar 1 keer activeren, zeg maar. Dan zou je dat door kunnen verkopen, zeg maar. De Check Express is er niks bij. Het regent nog steeds, dus ik laat ze nog even aanstaan, de ruitenwissers. Kwam nu nou een trein voorbij? Overremmen naar de 120. Petje weer gezien. Mogen we maar 80. Oh, oh. Jullie hebben niks gezien, hè? Dan rijdt er nog. Nou, nu moeten we zometeen weer 80 met dat gele bordje. Dus het heeft niet echt zin om weer op te trekken naar de 120. Volgens mij is de zon gaan schijnen. Zetten we de ruitenwissers lekker uit. Moet ik weer even tractie geven. Dus we gaan omhoog. Anders gaan we stilstaan of nog erger, we gaan achteruit. Nou, we komen bijna aan op station Hamburg. Dit is de eindbestemming van deze trein. Wij danken u allemaal dat u bent meegereizen met deze trein. Vergeet allemaal niet uit te checken en graag zien we u weer terug in deze trein. En laat je spullen maar in de trein liggen, want dat is dan voor ons.
Mooi geluid met die wissels en zo. Gaat de trein weg? Oh? Ik zal hem even opzoeken. Deze trein heb ik allemaal. Kijken. Ik heb recentelijk een update gehad en ik denk dat ze eruit zijn gegooid. Dan zie je ze zo niet tussen staan. Oh, we kunnen hier wel in. Oh, een dubbele. Even kijken. Wat een leuke traject is. Tussendoor. Even kijken, ik weet niet welke stations het zijn. Even kijken, die lijkt me wel leuk. Ja, klopt. Maar ik heb zelf Nederlandse treinen aangeschaft. Alleen die heeft hij eruit gegooid met de update, zeg maar. De eerder kon ik door Duitsland reizen, maar ik moest even opnieuw installeren. Ik ga even tot deze scenario nog afspelen en dan stop ik ermee. Tot deze livestream. Dat zou kunnen. Ik zou daar nog even naar kijken zometeen. Ik zal eerst deze scenario even laden. Nou, dat duurt altijd eventjes. Ja, daar kwam ik ook achter, Jamie. Het is mij nog niet gelukt. De Nederlandse scenario's en dan het traject te downloaden en te installeren. Maar ik heb ook nog niet zoveel in verdiept nog. Volgens mij Nickmans gewoon. Kijk, komt goed hoor.
Dat is goed. Wel een mooi schijntje dit. Kijken, waar moeten we naartoe rijden? Even kijken hoor. Nou, we gaan de goede kant op. En de verlichting is wel verkeerd. Dus heb ik geen treinbestuurder. Nee, als dat maar goed gaat. Oh, rood zijn. Is dit wel de goede kant? Nou. Nou, inderdaad, het spooktrein. Maar de mensen stappen hier wel in, dus. Gaan we even kijken wanneer we crashen. We kunnen niet harder dan 117. Wat voor trein is dit? Ja hoor, ik vind het wel goed dat je mij toevoegt. Oh, ik krijg zojuist een melding dat je mij hebt toegevoegd. Nou, hier zit wel iemand. Je moet aan die andere kant zitten. Ja, zeker. Hier zit ook niemand. Daar ook niemand. Nou, ja, zeg. Hallo, leuk dat je meekijkt. Oh, we kunnen inmiddels al 130. Nee, ik hoef nou nog niet te slapen. Ik mag opblijven van mijn eigen. En morgen weer vroeg eruit. Als het zo mooi weer is. Kijk naar het metertje eens heen en weer staan. Het gaat wel goed met mij. Ik heb nou weekend. Dus als het morgen mooi weer is, gaan we naar de Efteling. Zondag even kermis. Het seizoen gaat weer beginnen, langzamerhand. We gaan ook even tussenstop maken. Anders is het wel heel saai om in één keer door te gaan naar ons eindpunt.
Ja, dit is een train simulator. Ja. Ja, ik heb een abonnement op Efteling. Dan kan je gaan en wanneer je wilt. Alleen binnenkort heb ik een paar weken, blokweken zeg maar. Blokdagen in het weekend. En dan kan je het park niet in. Je kan het park wel in. Maar dan moet je een kaartje kopen bij de kassa. En dat vind ik een beetje zonder geld. Nou, ik ga minder vaak naar de Efteling dan naar Slagharen, zeg maar. Oh, we gaan het station voorbij rijden. Dat is te laat met remmen. Slecht weer is het hier. Oh, helemaal niks aan. Ja, maar Slagharen is ook wel qua gezelligheid wel leuk. Daar is het ons kent ons en Efteling is de sfeer heel leuk. Maar Slagharen kom ik geregeld en dan hey, leuk dat je bent, hoe is het en zo. Dat heb je bij de Efteling minder. Maar ja, Efteling is wel beter met de sfeer en zo, zeg maar. En de Slagharen-vlogjes scoren gewoon over het algemeen beter dan de Efteling-vlogjes. Ik heb Carnaval Festival helemaal niet genoemd. Dus dat is wel grappig dat je dat zegt, Patrick. En één voordeel voor mij, hij is in onderhoud. Dus ik hoef daar niet in. Doe maar wel luxe. Ik heb nog nooit geslapen in een Efteling hotel. Dat het best wel prijzig is. Dus ja, ik heb overwogen, nou, ik kan voor dat geld beter een abonnement nemen. Kan je gaan wanneer je wilt. En ja, Efteling hotel is ja, vrij prijzig. Heb je een themakamer of gewoon een gewone kamer, zeg maar? Maar als je met korting boekt is het ook alsnog heel prijzig hoor. Ja. Ik heb er wel eens foto's gezien op internet, maar ja, ik ga dat wel een keertje doen, maar wanneer weet ik nog niet. Dan wil ik zo'n themakamers wel lachen. Alleen die zijn ook voortdurend. Hallo Remco, leuk dat jij meekijkt naar deze livestream. Slecht weer buiten. Oh, dan red ik te snel.
krijg je als je 2 dingen doet. Kijk, dan is het wel leuk om dat te doen nog. Nou, we gingen iets te snel door de wissels heen. Ja, de wintereditie van de Efteling heeft ook wel wat. Ik vind alle jaargetijden worden leuk om naartoe te gaan. En een keer heb je winter Efteling, dan heb je weer gewoon het voorjaar. Dan zit je midden in de zomertijd, dus een Negenpleinenfestijn. Dat is ook heel leuk. Nou, ja, nu gaan alle attracties weer zo goed als open, zoals Vliegende Hollander. Ik ben heel benieuwd naar de Simmerwachtrij, dus als het morgen mooi weer is, ga ik daar ook even eventjes in. En dan even op een fluit blazen, hè. Ik ga nu even stop maken, anders wordt het weer heel saai. Volgens mij is dat gewoon een station. Op dat we oppassen. Oh, dit is ook onze laatste halt alweer. Oh. Pas er niet eens erop helemaal. De roos is glad, want we rijden erdoor. Dus even netjes eens terugzetten. Het zou wel goed zijn dat we hem hebben gehaald. Even kijken. Ja, even kijken. Ze staan hier niet tussen. Bij Quick even kijken. Nou, ik heb de camera die jullie hier zien staat aan. De monitor zelf, een train simulator. En ik heb een telefoon voor mij liggen, daar kan ik alle berichten mee lezen. Die jullie massaal typen. Zullen we even kijken als ik een stoomtrein kan besturen? Ik kan de Nederlandse treinen niet zo gauw vinden.
gaan terug in de tijd. Even kijken. Standaard. Ja, daar zie ik ze ook niet tussen staan. Wel zo'n dieseltrein is ook leuk. Nou, gaan we zo'n eentje even rijden. Dit is de laatste traject hoor. Daarna stop ik met de livestreamen. Ga ik binnenkort weer een nieuwe livestream doen. Dan zijn jullie weer van harte welkom om te kijken. Vond je dit een leuke stream? Doe even een duimpje omhoog. Nou, mocht je nog niet geabonneerd zijn, abonneer even. Maar jullie zijn er al geabonneerd, ga ik vanuit. Nou, daar was ik al van uitgegaan, Patrick. Oh. Ja, dat kan ik wel zien dat het regent en oh, dat is wel een mooie look. Dus mensen in de auto laten stappen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bakken. Dat ik ook hier beneden kunnen zien. 1, 2, 3, 5 bakken en een locomotief. We moeten vooruit. Ja, ik had ook al niks anders verwacht van jullie hoor. Nou, het regent door de daken heen. Knap van de treinsimulator. Ja. Ik ga even dit mooie treintje filmen. Dat hij wegrijdt. Dat is wel een mooie combinatie zo. Nog niet harder dan 30, dus ik mag opschalen naar 40. Arnhem Centraal is ook lek, dus grappig die eruit weer zo. Kunnen we ook ergens anders zitten? Ja, kijk, dat is veel beter. Zo te snel. Nog weer 60 hoor.
moet heel ver naar voren rijden, anders passen de wagons er niet op. Ik denk zelf tot hier ongeveer. Nou, makkelijk. Lange wemweg. Zo, en 1, 2 open. Dat kan nog moeilijk met uitstappen hier. Nou, als je in wil stappen, moet je dat ook doen. Dat is deze ook. Apart geluidje. Fijne avond nog. Tot de volgende keer. Het gaat hartstikke snel. Ik kan gewoon geen twee dingen tegelijk. Oh, dat is een kleine route. Alleen jammer dat we niet zo hard mogen telkens hier. Dus nu moet ik op de traject concentreren. Kan ik niet echt meelezen in de chat. Zo, voordat je het weet, ga ik te snel en dan de punten eraf en zo. Dan moet ik stoppen.
kijken, even langs het spoor, even treinen spotten. Ik zet ergens het alarm op. Dat is een heftruck. Stack heftruck simulator. Ik hoorde ook wat ik tegen een luchtalarm of zo. Dus hadden gezegd, hé, die trein rijdt te snel. Dus laten we het alarm vast aan doen. Maar gelukkig was het een heftruck. Geen luchtalarm. Zometeen mogen we 130 en dan 160. Dus toch even snelheid maken. Kanalen niet harder, helaas. Leverkussen.
Oké. Ja, waar kom jij vandaan? Ja, ik woon in Leverkusen. Een Lelystad heb ik helaas niet. Ik heb alleen Duitse trajecten en Engelse en Franse trajecten volgens mij. Maar ik wil wel Nederlandse trajecten een keertje doen. Maar ik moet straks nog even downloaden. Ja, ik sta hier al een tijdje. Maar het duurt te lang. We zijn te vroeg op het station. Nee. Nee, ik ga daar morgen misschien in vliegen. Ik ben wel benieuwd naar de singelrijden. Ja, inderdaad. Alleen met de weggaan niet. Als de trein 2 minuten te vroeg weggaat of een bus, dan bouw je wel. Dat is een kleine dorp. Of stad of wat het ook is. Even kijken, gaan we hier staan. Oh, we krijgen daardoor wel vertraging. Maar ik geef nog een extra attractie bij. En ik ga met de trein. En de bus. Hij schakelt er wel heel snel op. Oké. Nou, daar kom ik ook heel geregeld dichtbij in de buurt. Dichtbij Zwolle toch? In de buurt. Ja, ik ga heel vaak naar Slagharen, kom ik met de trein langs Zwolle heen. Ja, ik denk het ook, Patrick. Gewoon even opnieuw installeren. Ik ga wel naar Walibi. Maar ik weet niet als ik op in juli ga. Maar wat ik heb gezien wordt daar heel tof. Echt. 5 inversies. Heel veel toffe elementen. Dus ik ben wel hartstikke benieuwd waar het gaat worden. Ja, ik denk door de, hoe heet dat? Ja, doordat Train Simulator een update heeft gehad.
Maar ik moet hem dan even naar de stream installeren of van de week een keer. Misschien morgen of misschien zondag. Ja, dat is heel stil op 90 graden naar beneden. 2 goederenwagons. We staan te wachten op een rood zijn. We boven niet echt met het weer. Je zit uit de regen onderweg. Wow. We kunnen steeds niet sneller dan 115 kilometer. Dus leggen daar langs een spoor. Ik heb net eenden of ganzen of zo. Dat is gewoon, zijn gewoon struiken. Zo'n 9 kilometer. Het tweede station Düsseldorf is nog zo'n 18 kilometer. Dus we rijden mooi op de tijd. We zijn net ietsjes te vroeg. Die ETA-tijd links beneden, dat is onze verwachte aankomsttijd. Nou, en die klokje die meeloopt, dat is de tijd wat het in het echt is. Nou ja, in het spel dan. Een trein spotten vanuit de trein. Hier wel iemand in. Ja, je zit gelukkig wel een treinbestuur in. Hierachter niet. We hebben ze over de zonneschermen naar beneden gedaan. We gaan nu door een tunnel heen.
En hebben jullie nog weekendplannen? Oké, dat is ook een keertje lekker prettig. Bij mij is het zo erg, ik heb elke weekend al plannen in maart. En zelfs in april al de eerste 2 weekenden. We moeten even afremmen. Dames en heren, het volgende station is Düsseldorf, Herenthout, spoor 1. Zijn machinist is te fanatiek geweest met afremmen, dus vandaar rijden we nu rustig het station binnen. Het personeel van deze trein en de kijkers van Nickmans wensen u een fantastische dag en geniet van deze dag ondanks de regen. Nou, wij zien u graag een keertje weer terug. Waar gaat de reis naartoe, meneer? Oh, naar Düsseldorf. Maar dan moet je hieruit. Oh, gewoon Düsseldorf. En jij? Even ook lekker zitten. En wat staat in de krant? Nickmans heeft de 600 abonnees behaald. Nou, gefeliciteerd Nickmans. De Vliegende Hollander in de Efteling gaat ook weer open. En die heeft nou een single rijder. Helaas mag de Efteling niet uitbreiden. Onze buurtbewoners klagen daarover. Het staat allemaal hier in de krant, zodat je dat goed kan zien. Meneer, heeft u wel ingecheckt? Dus moeten we toch even een boete geven. Oh jee, deze man mist een been voor de helft. En hier hebben we zijn wc. Hoe kunnen we weer gaan rijden? Zo, gaan we vertrekken. Het is ook lachen, even. Ze mag je een trein nooit besturen, niemand. Het ziet er wel lachen uit.
Inderdaad, ook wel voet. Waar gaat daar helemaal naartoe? Even de trein lekker om... Nou, gewoon een spooktrein laten rijden. Zou je wel moeten rangeren. Nee, dan raak ik te veel achter op het trein. Ga je ook livestreamen, Patrick? Doe dan even een Nederlandse simulatie voor het traject. Want ik wil ook even om te kijken zo meteen. Het gaat wel lekker harder dan de goederentrein. Ja, dat is wel weer waar, maar misschien kan je kijken als er mensen kijken naar jouw livestream. Je hebt er waarschijnlijk één kijker, dat ben ik dan. Fijne avond, hè, Patrick. Een kruising hierboven van een andere trein. Ik ga even een wedstrijdje doen. Ik ben toch sneller. Haha. Je mag eigenlijk geen reclame maken voor je eigen knauw, hè? Dames en heren, jongens en meisjes, honden en katten. Na het eindstation van deze trein. Düsseldorf, Mainstation. Wilt u vriendelijk uw spullen mee te nemen? En vergeet vooral uw eigondommen niet. En wel even uitchecken. Want anders kost dat extra geld. Dus, de machinist en de meeste Nickmans willen jullie bedanken voor het vertrouwen dat jullie hebben gegeven om in te stappen in deze trein.
Nee. Wij zien u graag terug bij het volgende traject, waar wij u mogen begroeten. Nou, bedankt voor het kijken naar deze livestream. Doe even een duimpje omhoog. Laat even een leuke comment achter en reacties. Mocht je deze video hebben gezien en gedeeld hebben. Oh, dat is een leuke stream geweest. Abonneer eventjes, mocht je dat niet zijn. Dus, ik ga nog vaak live. Ik ga nog andere leuke projecten starten. Dus dan blijf je op hoogte van mijn activiteiten. Dus, bedankt voor het kijken. En voor het meereizen van deze trein. We rollen nu Deventer Mainstore. Lijnstation binnen. Spoor 18. Kunt u overstappen op andere treinen. Kijk daarvoor even de dienstregeling. Nou, dat Nijverdal gaat daar niet zo in maar. We zitten midden in Duitsland. Dat is best wel ver. In Düsseldorf is er wel een vliegtuig. Kom ik nou... Oh, hier naar dit. Allada! De rest mogen jullie maar lezen. Nou, je arriveert op tijd. Goed gedaan. Take arrest now. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer bij een nieuwe video op het kanaal van Nickmans.